Assalamualaikum en hartlike welkom by Pro. Ek is Abida Dixon Mohammed en vandag gesels ek saam met Ahmad Kamali in die kombuis. Hallo julle, kyk hier so, Auntie Elsie fooi toch man, julle weet as ek eerst inkom en Auntie Elsie se gesels, moet julle weet iets het agter die skerms gebeur, maar ek kan nie vir julle alles vertel van arme Auntie Elsie nie man, ons los het nie daar. Vandag gesels ek weer met 'n man, kyk hier en ek is weer net so klein en die man is net so lang, so wat is hier storie hier, ek was so stel nou eintlik om op 'n bankie te staan, maar ons gaan maar al aan, ek gesels vandag lekker met Ahmad Kamali, salam alaikum. Walaikum salam, Abida. Gaan het samen met jou? Nee, met mij gaat het goed, met die gaat het nog meer. Het gaat hoor met mij, het gaat goed, het gaat hoor met mij. Nog beter. Maar Ahmad, kijk hier, ik weet nog niet zo mooi niet. Ik zie nou een handdoek. Maar die handdoek lijkt nou voor mij alsof hij nou eerst gebruikt geweest is in die badkamer, voor het nou hier gebruikt geweest is. Dat is het waar. Dat is waar die smaak van die vis uitkomt. Oké, julle, vandag maak ons 'n snoekbraai. En kyk jy, dit is die eerste keer wat daar 'n snoek gebraai word op Pro. Nie gebraai nie, baie braai. Gegrill. Gegrill. Okay. Nou ons het nou baie braai en goedjies gehad, maar nou nog nie 'n grill nie. So met Ahmad Kamali is the first, né? Eerste keer vir Pro. Nee, nou met Ahmad ek is die eerste nie. Abida gaat die eerste nie, ek gaan daar sê wat om te doen en hoe om te doen. So sy gaan dit doen nie ekie. Nou sien julle, hy is nou weer aan die Elsie se gekonkelry, omdat ek elke keer nou moan van werk, nog wat jy aan die Elsie nou, ek moet alles doen, maar so okay is. Ek wou jy gelag het vir my toe ek getrip het. Ek kry vir jou. Ja, voor toch aan de Elsie amper geval, maar hij maar in elk geval, laten we aangaan met de show. Oké, bedankt Ahmed. Hier onderin is Hieronder, dit is 'n halwe snoek, né? 'n halwe snoek, reg? Ja, oké. Ons gaat gewoon, as jy sout opgooi en 'n bietjie peper opgooi, dan smeer ons 'n bietjie visolie op. Praat ons nou van hierdie. Ja. Nou, hoeveel sout is hier? Dit is aan twee kante. Aan twee kante. Halfte. Maar nou, wat is, hoeveel is die nou? Dat is twee teelepels. Twee lepels, ja, lekker baie man. Ja, So, maar kom op. sprinkel maar net so op, ja. Sprinkel maar net so op. Maar nou kijk je, dit is nou lekker fijn zout. Als Ja. het grove zout is, is hij oké. Dat is ook fijn. Hij is ook oké. Dat is ook oké. Right, dat wordt dan nog dit nog. Dan gaan we het omdraaien. Doen we dat. Goeie peper. Oké, wat is die? Zwart en wit. Peper. Dat is wat. Ja. Oké, ik heb het ook eens gemaakt. Dat is genoeg. En dan als je die borstel met die visolie, Yes. dan wrijf je hem lekker deur. Maar gaat die dan nou niet afkomen? Moet jy nie worry van daai nie, moet smeet lekker, moet nie bang wees om te smeer nie. Dat jy skaam is om te smeer, dan moet jy eers keer wat jy kos maak. Maar kijk, je moet de Ahmad weten dat ik ook moest van kost Nou, oké, ja, reg. Dus hij raakt. Hij is alright, nou draai hom om. Oké, nou draai. Nou lees hom. Ja, nou wacht, laat ik mijn mouwen oprollen. Hij is lekker, nou is het reg. Oké, zo. Maar nou kom eens. Dieselfde. Ja, maar gaan die olie goed is dan nog niet vast aan die arme handdoek. Ja, ik gooi toch. Moet nie worry nie man. Hoe moet ik worden? Nie worry. Als hij genoeg op en ik alles op. Nee, is genoeg. Soms te souterig maak nie. Dan gaan sy sê, hoe is 'n bietjie te souterig vir my? Right, hy is genoeg sneeuw van die weer. Right, toe. Oké, nou bedankt, maar wat wordt dit nou eigenlijk genoemd? Een grillsnoek. 'n grillsnoek, ja. Grillsnoek, oké. Nou, probleem. Nou draai sy hom hier op sy rug. Ja? Dan laat hom net so staan vir 'n paar minute. Weer oor. Ja. Goed. Laat hom net so staan vir 'n paar minute. Oké. Right, nou gaan ons oor na die pys wat ons gaan maak. En hierdie potjie. En daardie potjie. Kijk hier, julle, wanneer laat het julle nou hierdie potjies gezien? Amazing, né? Kwaai. Jy kan dit vir 'n potjie as 'n antieke pot, nee, jy kan betaal voor ek is bereid om jy geld aanvaar. Nou bedankt, maar wat het ons koinsa? Hier ons chutney, ons is bol chutney. Goed. Ja, Right, chutney. ja. Parijs spice, Yes. barbecue spice. Goed, hoeveel? Hoeveel? Vir 'n hele snoek gebruik ons 2 tablespoons. Van elk. Van elk, ja. Goed. Alright, waar zijn lepeltjes? Zo, gooi ik alles hierin. Gooi alles aan. Alles, oké. Maar nou kom ik zo, nou, ik heb hier alle spices wat vandaag wat nou genoemd is. Kan ik andere spices gebruiken? Nee, jy kan nie, gaat jy dieselfde thuisie. Oké, alright, ajayo. Right? En hierdie? Daar is jam, daar is botter en daar is crushed garlic. Is die apricot? Apricot. Apricot, so je gaat ook hier. Ja, ze moet nie strawberry vat, nie kan hulle. Als ik nou gewoon mag vragen, hoeveel boter, hoeveel jam en hoeveel... Hetzelfde. Alles is hetzelfde. Nou gaat ons die op die stoof sit, dat ons hom 'n bietjie vleis maak. Dit 'n bietjie visolie. Weer olie. Op die grill. Alright. Alright, net so liggies. Yes.
En 'n bietjie my mooi rokkie, meneer my mooi rokkie vuil maak. mooi rokkies van maak is dat voor skootjie. Sê vir ons braai, nee, nou braai is ons vuil weet. Okay. Alright. Right? Kijk hier, ik moet vir julle sê, Boeta Ahmad het 'n antwoord vir alles wat die mense hier sê of vra, né? So ek los my hier. Right. En ek sien hy en die Elsie is 'n goeie match vandag. Nou, tel jy vir sy pos op? Nou wat gebeur nou? As ons is vir sy op die ding. Moet ek dit opsit? Ja. Alright, Nou, optel. Mooi. As En jy nou, dit dan nie, as jy vir sy raso in. in die middel. In die middel in. Dat is. Op my Dan maak ons hom toe. nou sien ek hoekom dit 'n halwe vis is, want hy pas nogal mooi daarin. Nee, daai ene vat jy net so, O, daai nou vat hy julle ene. Nou kyk ons aan 'n halwe vis vandag. Want jy's klein. Ja, was man, die vis was te duur die naweek. Okay. Nou, Boeta Ahmad, hy gaan nou daar op. Hy gaan nou hier, ja. Ja, en dan hoe lang bly hy nog op daar? Hy bly nog vir 10 minute een kant, Ja, dan draai hy hom om, dan nog 'n 10 minute. goed. Maar as ons klaar omgedraai het, dan sien so 'n bietjie want hy op die agterkant so lank. Dan weet jy as jy net hoe kan jy dit so maak. Maar as ons smeer, dan moet ons dit hier smeer, net laat die mense kan sien wat ons doen. Of moet dit op die vuur gemaak Wat is waarom dit hier gemaak word? Maar die mense moet nie skielik sien. Niemand moet vir hulle wys, hulle moet ons nou ook kan sien. Maar Boeta Ahmad het dit gedoen. Kom staan die land van my. Ja, staan. Jou man staan daar so. Ja. Maak jy self so, hy daar staan nie, hy so right. Solange hy hier is en solange jy het sien man, né? Bly julle net gou daar so wanneer ons terugkom, wil ek verder stories hoor hier by Boeta Ahmad. En ek kan vir julle sê, die snoepbraai agter begin vir jou te ryk, né? Amazing. Nou Boeta Ahmad, wat gebeur nou? Met een jabida en nog eens die vis afhalen, dan gaan Ja. we omdraaien. Goed. Je zet hem gewoon in hier. Yes. Dan draai je zo'n zo om. Ja. Dan maken we zo'n opening. Ja. Right? Nou moet een jabida gewoon die lapje vat en die potje afhalen. Goed. As die nou die sausies wat ons gemaak het, nie? Ja, dat is nou die flavor wat er nog wat in zit. Okay. Right, dat is... Okay, nou Pijntomnet, ja, pijntomnet. Okay. Pijntomnet. En lekker dik. Of net so. Net so lig agter. Net so lig. Ja, agter lig maar voor. Die side in die... Okay, in die side. Ja. Nee, alweer kent hij weer. Okay. Kijk, hier so my man is op punte, nie? Ek sien so. Hij zei Moet die so wees, nie? My man is op punte, nie? Ek kan nie. Right, dan maken ze hem weer toe. Als we weer de andere kant op die... Maar ik ga nou weer op die 4. Ja, weer op die 4 tot 10 minuten. Goed. Ja. Right? En ja, als we de timekeeper, hè? Yes, en die Elsie is die timekeeper, ja. Die Elsie? En die Elsie vat nou. Ek is lank al nood gevat. Dan kan ons gevat nie aan. Okay, hy het 11 minutes pas vandag, maar 11 minutes pas. Okay. So gaan hierdie weer. Wee, jou maspa. Sy moet sê jou ma so hoes. Jy dieselfde gedoen verlede week al. Kan nie meer op. Jai. Julle maar nie geweet het wat nou uit hy mond het afgekom het nie, man. Ja, Dis maar net gehoes man. Okay, vandag maar terwyl ons dan nog gou wag nou hier. Vir hom om lekker aan te gaan. Vertel gou daar vir ons mense man. Wat moet ek vertel? Boeta Ahmad is ons nog besig met die kos maak en alles. Maak Boeta Ahmad self kos of is dit die vrou wat kos maak? Altyd maak. Altyd maak. Ja. O, ek gaan nog miskien iets. Maar ek was al leermeester. Ja? As er weer groot potte kos kom, Ja. ek 'n leermeester gewees. Okay, maar sy was my ene. Ja, jy weet ek sê net agter sê ek daai en dan. Ja. Right? Ah? En dan net ons vir Jean-Pierre weet om die pot om te roer. Jy weet dis wat ek moet maak, wat moet ek maak met hierdie? Ons gaan bols maak. Wat se goed? Bols. Bols, Steam, wat wat is ons steam nou, wat ons steam. Ah. Om saam met die vis te geniet. Die praat over gewone boils. Nou, dis en wat? Appie, sny my so dun skyfie af en gee my aan. Van hierdie. Net so rou. Het jy nog nooit rou patat geëet nie?
Nee man, Tante Elsie man. Kom Jo, nou. lekker verby. Lekker verby, mooi. Nou kan jy sien. Nou so nou. Alright, moet ek nou maar net so, maar ek moet hom afskoon of net so? Los hem net zo zo. Net so. Okay, net dan is alright. Als het wel afskoon, maar ik prefer die fjalo. Azar. Okay, nou dat is reg. Nou bedaag maar dat ons kom by kosstories en goedes en daai. Dan bedaag maar net braais doen of is daar kos wat gemaak? Nee, kijk, ons maak alles wat te kost. Ons maak 100 liter acne, 100 liter curry, vleescurry. Maak pasta's, maak lasagnas. Goed. Wat is daar nog? We maken burgers. Als de mensen burgers willen. Okay. Ik wil sê ek sien baie 'n mooi grill dan hier. Ja, het is. So as hier wat die storie aangaan. Flame grilled chicken ook hier. Okay. Ja, zoals Nando's en Petro's. Alle gebruiken ze met grilled chicken. Los vir die groot en af. Ja. Los die groot en net so af daar. So ons wil niks sê van hy groot en so aan. Okay. Alright. Nou bedaag maar dat ons nog praat van kos maak, doen u alles self. Ons doen alles zelf. Okay, ons. Okay, dat is 'n ons. Ja. Dat is al wat ek wil geweet. Alright. Zal die namen noemen? Ja, ik weet niet, maar noem en teken. Ik kan hem liever niet meer anders is. Maar nou kan je ook nog niet net één naam noemen, want dan wordt die aan één moet zo Dan is ja, dat is het groot moeilijkheid. Dat is een groot moeilijkheid. Dat is haar koud hebben. Dat is net zo toesieter koud. Nou is toch kort voor mij. Ik maak een voorzitter koud. Want ik wil zo niet zeker maken, slaap je vandaan op je bank. Oh, weet je het Ik maak een voorzitter, ik maak thuis ook zo lichtjes als met mijn woorden. Ik tel mijn woorden bij en netjes. Nou kan je nou zien, nou zo nou. Begin niet dan. Rakkie dan nou. Blijf jullie ingeschakeld, ons is nou weer terug. Dit Frans saam. Jerry, die ryk jongen my nies maak my so vrek honger, né? Laat ek nie eens meer kan wag nie. Want Ahmed kom nou man, wat is die storie hier? Ik was al die af aan het Nou gaat hy weer op die ander kant. Op de andere kant. Ja, en dan moet ek op weer smeer. Ja, oor is goed. Ja, en laat ek maar die lak vat en nou nie weer my braai met die pomkie. So ja, laat ek hom mooi. Sê. En dan smeer ek hom nou weer. Was meer jong hier, ja. Okay. Goed. Moet Ahmed nou ryk hom wel lekker. Hoe moet Ahmed nou aan die kleine kokse gekom? Die is nou mijn Eie kokse. wat ik zelf bij elkaar gezet heb. Moet ek nog smeer? Nog een beetje. Ik neem niet bij, ik neem ze diep daar zo, ja. Right toe. Amazing. Dan maken ze hem weer toe. En dan zet ik hem weer op je stoel. Dan weer op je stoel. Okay. Dan draai ze weer op zijn rechtkant die je moest nou, hè. Okay. Nog even nog 5 minuten op zijn rechtkant. Yes. En dan all in all, hoe lang is hij op? 30 minuten. 30, zoals 10 minuten, 10 minuten, 5 minuten en 5 minuten. Maar ook kan bedaag, want ik nou net zomaar 1 keer 15 en 15 gemaakt hebben. Nee. Hoekom? Dat kruim niet lekker dwars door die visie. Asa. Ja, ze moet nog 15 zo het is. Je galig kan. Kan er echt gaan. Ja. Asa. Ook daar nodig om Afrikaans te praten. Je galig. Alsjeblieft, mensen, nu ik lach je. Je galig is verkeerde woord. Ja, ik heb wel. Nou, bedaag me, nou wat maak ik nou eigenlijk nou met al die blomkool? Allemaal die blomkool gaat ons nou aan de steamer gooien, gaat ons maar een beetje steam. En die lemon? Ja, je ziet hem gewoon samen gooien. Nee, dat sprinkel is net zo man. Ah, dat gaat net zo oor. Ja. Oh, oké. Maar die is nog klaar, is nog klaar. Nee. Mooi half. Dan is Het is nog een side samen met die vis. Ah, oké. In plaats van vis en chips, Yes? zie je jou die gezonde, pars uit de grond groente. Oké. Maar die chips maakt fit. Chips maakt vet. Hoe ga je stukje aan die af van die poeroe in die? 'n oomblik op die lippe, 'n leeftyd op die heupe. Ja, ze worden mensen, worden. Wat is hij? Hoe kan hij zingen nog weer wat die dingen te zingen? Wat hij klonk in zijn naam? Iets van die lippen. Ik weet niet wat die van die lippen. Die voeten. Wat is hij klonk in zijn naam? Ik weet dan niet wat is hij klonk in zijn naam. Maar die vier klonk in zijn naam. Dat is ook zo lekker. Hij kan nog een zongetje daar zo. Maar in elk geval. Dat bedacht hoe kom ik aan overdag al die werk zelf nog doen, niet zo? Ja, nee. Je wil gaan poeroe, je moet poeroe. Een poeroe is even niet, je moet weer komen Kom ik weer?
So dit kom te Peru. Jy meen altyd, jy het nie gewerk vir jou hande nie. Haal vir jou. Sien nou, ja, sy staan mee by. Ik wil nou net zeggen, nou, hoe moet ik nou wen? Als daar nou zo die aan mij nou bleden wil geboel worden, zo. Nee, jullie moet mij helpen. Ik kan nog nooit zo geboel worden. Je hebt het echt wat in aan de Elsie niet. Wat gaat daar nou je vandaag aan? Glad zien. Je hebt het echt wat als we nog praten van lekker kost maken. Kan niet lekker kost maken of leer je maar bij die vrouw. Nou, ons speel guess. En as jy het maar vir die mense is lekker. Don't be like that. Nou, eerlikwaar kan ek jou sê, ek kan jou wys testimonials en references van departement van onderwys, departement van health, van arts and council. Allemaal references wat ek hulle gegee het. Seriously? Praat ons nou van die government. So ek praat jou. Dis my saak. My sag maar. Die government gaat hoor. Hulle gaan hoor, ja. Nee, maar dan is ik moet nog bij de rechter. Oh man, dat is zo ik moet nog bij de rechter. Oh, dan nou moet nog deals en wheels met die government. Dan moet ze nou... Oké. Maar dan weet ik nou... Het is niet een criminele show nie. Nou corruption. Ons praat nog niet van... Ik heb een beetje van, ik wil nog wat zeggen, moet je iets in mijn hand zetten, moet ik gaan praten samen met die Ja, maar mensen. ik heb jou beslag betaal om bij te staan. Oh, oké. Ja. Vandaag, maar kom maar 5 minuten. Wat gebeurt nou? Bij 5 minuten. Ja, 5 minuten. Ja, wat gebeurt nou? Laat ik gewoon voor ik verder hier aan ga. Wat gebeurt Nou nou? maken we zelf, dus dan maak ik die eerste keer. Ja, en dan gaan we weer gesmeerd worden. Ja, nou draai je om. Weer om. Weer om. En laat ik ook zien. O ja, dat zien jullie nou hier. Ik leer nou vandaag nou om alles zelf te doen. En ik zeg jou, elke keer als ik een bikkie kijk, dan zie ik zo raak een bikkie dakker. En ja, bieden, moet niet complain nie. Toen ik jou schakel in die week, toen zei ze, ik moet zorgen dat je handen bizar blij. Met jou eie moeder toegezien. En ik heb het op voicemail. There you go. Oké, lekker recht. Lekker is, ja. Nou gaat hij weer op zo'n basis die laatste 5 minuten. Dat is die laatste 5 minuten. Oké, en die gaat weer terug. Hoe moet je nou gaan? Ik maak ook wat die elkaar. Ai, nou vandaag met ik is amper klaar hier met jouw groentekjes. Nou, dat gaat hij in de steamer gooien. Zo, jullie gaan gesteamd worden. Gesteamd wordt, ja. Nou, ik wil nog altijd weten, nou, wat maak ik nou met die silamon? Los hem net zo. Los hem maar net zo. Oké. Kijk hier nou, ons gaan nou zomaar voorbij die, ons gooi hem terug daar. Ons vraagt voor die groot mensen, die vrouwmensen daar in de achtergrond, vat maar jullie goedjes hier. En dan gaat steam helemaal mooi. Ons zal het niet als het klaar is. Ons geeft ze maar net daar, hulle kan het daar vat steam. Wat is die? Alright. Nou, vandaag met ons het die laatste 4 minuten gehou daar van het programma. Vertel gewoon voor mij een lekker story. Wat was nou al een story van in die kostwaak, wat u nou moest, wat nou niet recht uitgekomen is, toen moest u nog gauw een move trekken om het nou weer kwijt te laten lijken. Ons nog nooit zoiets geëxperienced. Onze span 2017 registered en nog nooit zo, wat ons wel geëxperienced was, ons het, was stuk wat ik gemaakt het was, ik had een order aanvaard wat in mijne geweest het. Toen rijd ik hier naar Worcester toe om mijn job te gaan doen in Worcester. Ja? Toen ik daar kom, zei Anne, kijk, klaar, bizar daar. Toen moet ik weer terugkomen. Dat is eigenlijk waar. En toen? Toen moet ik allemaal dat ik was weg. Nou, serieus? Serieus. Maar nou, hoe, waar die confusie nou aangekomen? Weet je, het departement geeft jou ordernummer. Goed. Nee? Ik heb verkeerde ordernummer, bij verkeerde job bijgezet. En ik weet niet, maar die reis moest al klaar lang. Zo, nou moet je weten, was hij pas 5 hier moest het doen. Die ochtend? Ja, maar daar pas 7 toen daar was. Yes. Direct was hij pas 5 uur ochtend. Toen was daar komt staan en dan kijkt ze weer klaar daar uitgepakt en als toen ik nog goed had in terugkomen. Maar nou, wat de Ahmad dan nog niet slim genoeg om misschien een beetje te compromise daar, niet? Nee, ik kan niet compromise, because die mensen gaat niet van mij betalen. Maar ik heb die ordernummer van die job. Van hem, En nou van na die, was hij nog bijverzichtig? Bijverzichtig. Ja. Maak niet eens een inspectie. Oh.
Kijk je nou, kan ik gewoon vragen. Het je losgehardloop? Natuurlijk het je losgehardloop, because ik was weggegeven. Ja, maar hij was sadaka, maar hij is zo. Ja, zo dat is nasari hoor. Hij was niet zo bad. Het liefst is het nog sadaka geweest, you know. Maar dat is kwijt. Oké, nou vandaag, maar kom ik zo nou bijvoorbeeld. Ik sta nou eerlijk doen catering gewoon een minuutse tijd. Ik sta eerlijk doen nou catering. Hier besluit ik en die Elsie, ons over de Ahmad en gauw gebruikt om iets voor ons aan elkaar te slaan. Waar beginnen ons? Ja, zo dan gaat ik vragen. Wie van jullie terug gaat trouw? Dan gaat ik weten waar gaat die reception is. Oké. Dan moet jullie misschien wat is menu willen liggen. Goed. Gebreide bouten, gebreide hoenen, curry, biryani. En al die goede. En dan zeg je acne. Acne maar. Dan kan het Jan zeggen, wat de desserts wil zien. Dat is een variety van desserts wat je kan geven. Malta pudding, cheesecake. Wat is dat naam? 3-in-1. Crème brûlée. Al die tippen. Al die kan je doen, right? Zij zeggen wat zij wil hier. Al let ik het op mijn specialiseringen, ik heb nog altijd heel goed. Zo ben ik moet definitief een jam krijgen. Moet dat zeker. Arisi jam. Oké, maar dan op je oude kan ik van mij af. Op je oude kan ik jou ja. Wat ik altijd tegen mij moet geven, zij mensen jouw kaartnummer, jouw pinnummer tegen mij geven. Ja. Als dat ik eens bij die ATM ga doen. Verder daar gaan ik maar nou niet praten. Want jullie kan nou imagine. Als hij de pose toen nou niet gegeven wordt, dan is het nou harties. So ik kan niet eens een deal maken. Ik kan niet een deal maken om te zeggen, oké, gaan andere man. Nee. We zoeken 50% upfront. Moet je Ahmad maar hier geef je 50%. Daar kan niks meer gebeuren. Nou wat nog? Verloor ik mijn geld? Verloor je geld. Astagfirullah. Ja, maar ik kan niet meer zijn. 50% is mijn kloongeld. Maar dat ik maar eigenlijk mijn mond hou. Blijf jullie gewoon net af. Wanneer je terugkomt, gaat ons aan veel die gebreide snoek. Lekker pro. Kijk zo, ik kan veel zeggen, die regio en mijn neus is super amazing. Maar die vertel van mij, ik moet mezelf helpen vandaag. Hij gaat glad die van mij dingen zijn. Zo is zo espresso, ik ga maar die kleinste stukje gaan ik proberen van. Oeps. Ik ga nog gewoon wat, de Ahmad moet nog samen koken. Ik moet nog een beetje groentekjes dat ik zo mooi geschilderd heb. Gebak van Ieper. Zie je? Die gebak van Ieper. Ja, zeker is vet, man. Dat wil ik. Ik heb die zo gezien. Nee, maar dat is vet. Bismillah. Nou, moet je dezelfde woorden gebruiken wat je gebruikt hebt. Voor alle mensen dat in. Wauw. Amazing. Moet je Ahmad? Nou kan ik zien. Hoe komt die arme vis omgedraaid geweest en want die smaak is niet net bovenop, die smaak is tot binnenin. Zo lekker zacht. Nice. En dan heb ik nog al die peenskant. Die peenskant. Even nog meer lekkerder. Moet je zo idee dat die beste kant van het precies. Zo uitdrukkelijk bezien, man. Ik weet het van jullie, maar ik ken het veel zeggen. En ik moet die steer kan krijgen. Vandaag heb ik een absolutely amazing treat gekregen. Absolutely amazing treat. En dat is ook de eerste keer dat ik proef een snoepbraai gehad. Ons het al aan een visstory, een masala vis het ons nou gehad, maar nog een snoepbraai op de vierstory, nee? So dat is nou veel absolutely amazing. En ik was een beetje gesteld met de oog. En hij zou zien wat hij gemaakt heeft. Zo nou weet ik precies hoe hij zijn saus maken. En kijk, je moet ons nou nog die recept. Moet even mij geven. Zo, jullie gaan het ook dan op je ogen gaan jullie het nog krijgen. Maar ik ga maar naar de dokter, net zoals gaat er is stellen. Jullie gaan denken als je is zelf. Je gaat nog toer voor jullie. Oké, nou ons los maar gewoon over de Ahmad met zijn snaaksigheid. Al wat ik voor jullie kan zeggen is dat Auntie Elsie, Boeddha Ibrahim, Boeddha Uncle Mark en de rest van die gehoor, jullie weten ons het altijd te gehoor. Ons gaat nou nog verder. Lekker.
Lyk vir my so half, jy is besig om te friet dan. Auntie Elsie, don't be like that, man. Absolutely amazing. So come with the Ahmad. Really amazing. Good. Appreciëer Auntie Bida. Lekker om hier te gehad het. By eten thuis. Eten thuis. En ek hoop jy het die dag lekker geniet saam met my en Ahmad Kamali. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abida Dixon Mohammed en volgende week gaan kuier ek vir 'n jong dame met die naam van Wendy Fikeni.